Ik ga even praten met Raptiel, hè? Ja, klopt. Ja. Hoe best op die naam gekomen? Nou, ik hou erg van woordgrapjes. Ja. En, Nou, dit is er een. Ja, nou, daarom. En ik loop stage in de groep 8 in een basisschool. Okay. Dus ik denk, ik moet even een naam hebben dat ze mij niet herkennen. Want als ik dan een woord zeg wat niet hoort, zeg maar, dan krijg ik de volgende dag te horen van, hé, meester, waarom zei je dat? Ik denk, ik moet even een onbekende naam hebben. Maar het is wel mislukt, maar het was een goede poging. Rapper, aantal clips hassel maken, maar specifiek voor Indian Biz hier even, hè? Ja, voor Het Plein. Ja. Waarom? Omdat ik denk dat het wel een mooie boodschap is. Het gaat over dat het soms vervelend is om ouder te worden. Maar dat je soms wel weer even naar het plein wil. Nou, het plein was je aan het voetballen, was je heel erg zorgeloos, zeg maar. Ja. Daar had je een heel nummer op Skreun. Hoe gaat het bij je werk trouwens? Produceer je die eigen muziek? Ik maak de teksten wel zelf. Alleen ik heb dan wat, hoe noem je dat? Connecties misschien. Die zorgen dan voor de beat, zeg maar, eronder. En dan het concept bedenk je dan en dan maak je met iemand een video, met Ramon. Ja. Hoe lang ben je al bezig? Nu een jaartje. Nog maar een jaar? Ja, als ik dit ook allemaal hoor, hoe lang? Ik denk, nou ja, een broekje ben ik nog. Ja, maar dan mag je ergens beginnen, toch? Ja, klopt. Ja. Wie vond duidelijk dat met die rap wat dwaan woest? Nou, het was wel... verhalen schrijven vond ik al mooi om te doen. En ik maakte heel veel beats, dat is zeg maar de muziek eronder. En ik denk, nou ja, ik probeer eens even wat te schrijven. En nou ja, dat ging wel aardig. Ja. Nou, dat is ook een kunst natuurlijk, hè? Alles met ritmisch kloppen. Ja, dat is soms wel heel lastig. En in het begin, als ik nu mijn beginmateriaal hoor, denk ik van, Martijn, goed dat je dat verwijderd hebt. Ja, maar volgens mij denkt elke muzikant dat. Ja, dat denk ik ook. Ja. Dat denk ik ook, ja. Maar hartstikke leuk. Dat is iets al. Want meestal beginnen ze op hele jonge leeftijd met dat soort muziek. Maar toen was het echt wat op. Wat ben je ambities ermee? Wat ik ooit hoop te doen is zeg maar een album te maken. Een echte album. Zeg maar dat je het in een cd kan kopen. Ja. En gewoon veel optreden. Want dat is gewoon heel leuk om te doen. Ik neem een stukje Shin en Jernek van de meesten van radio en televisie en internet van Het Plein. Dit is Raptiel. Vroeger klom ik in bomen om hoger te komen. Nu klim ik nog steeds, maar met een hoofd vol zorgen. Vroeger was het spelen en eten. En soms kon ik zelfs de kleine dingen vergeten. Ik struikel vaak over mijn eigen leven. Terwijl ik vroeg alleen struikelde over mijn eigen veten. Wat is nou beter? Ze zeggen ouderdom komt met gebreken. En ik kan het weten. Want als ik 1, 2, 3 keer naar je kijk en ik vraag waar de tijd nu blijft. Vroeger waren we aan het spelen op het plein. Maar ik ben nu ouder, toch zou ik daar wel willen zijn. Want op het plein bleven kleine dromen klein. Nu worden dromen groot en is de wereld groter dan het lijkt. Toch zou ik wel weer even op dat fijne plein willen zijn. Maar ik weet dat ik ouder word. Moet accepteren dat ik ouder word. En ik weet dat ik dicht bij mijn ouders kom. En ik wou dat het anders kon, want ik wil naar het plein. Ja, mijn zorgen waren klein. Ja, ik wil naar het plein. Zo tevreden kan ik nooit meer zijn. Ik wil op het plein zitten naast jou. Ik wil op het plein naast jou zitten, of in ieder geval op de raptekst dan. Daar best wel beter in als ik. Hey, hoe komt het? Zou oud best nog net? Dus dat is toch een beetje weemoedig gevoel bij. Van een beetje een hang naar vroeger. Ja, zoals ik in de clip, hè? De filmpjes van Dijs, dat is Liedje Jonkie. Klopt, want ik denk daar wel eens even over na. Want dan zit ik op mijn werk dan. En denk van, goh, heb ik morgen weer, heb ik een toets. Daarna moet ik weer werken, moet ik weer geld verdienen. En dan moet ik dan weer, ik denk van, nou, soms wel lastig. Ja. En ik denk, nou, op het plein had je maar één ding en je wou gewoon scoren. Ja. Of je wou gewoon winnen. En dat was echt maar één ding waar je bezig mee hield, zeg maar. Het leven weer lekker overzichtelijk. Juist. Het wordt die hartstikke complex. Ja. Dat mag ik van die oors, jongen. Ja, misschien komt daar ook weer een nummer over. Dat weet je niet. Deze clip gewoon op YouTube te vinden? Jazeker. Gewoon Raptiel en dan Het Plein. Ja. Bist een jongen die toch vooral, clip, lekker thuis bezig. Of bist ik heel bedwanen met optredens en zo volle mogelijk zaal. Nou, het begint nu een beetje te lopen, zeg maar. Op het begin, dan moet je even wat connecties hebben. Ja. En nu begint dat te lopen. 12 mei sta ik ook in de Neushoorn voor Rise and Up, zeg maar. Dat is een hip-hop evenement. Dus allemaal leuke dingen weer. Ja. Leuk man. Raptiel, de komst je del, maar dank je voor het optreden. YouTube zitten we helaas te vol.
Ik plan het al te vol en dan komt er dan nog weer doorheen en dan iedereen met peerse koppen en te weinig tijd. Ik denk dat maar van net had, dus dan komt ze in juni weer om, hè? Ja, zeker. 23 juni. You got a deal. Mooi, dankjewel. Rap deal, dames en heren! En dan kun je hem dus ook vinden op YouTube. Mij zien prachtig naar je clippen, er is meer materiaal van hun te vinden.